Nederland kan de wereld redden. Dat klinkt misschien groots en naïef, maar het is serieus bedoeld. De vraag is, hoe dan? Het eerste dat we moeten opmerken is dat de wereld gevaarlijker wordt. Na jaren van bezuinigingen zien we dat ook Europese landen hun defensieuitgaven nu weer opschroeven. Betere defensie is belangrijk in een gevaarlijke wereld. Maar daar zullen we als klein land niet het verschil mee maken. Dat kan op een andere manier wel. Aan de wortel van veel conflicten ligt de natuurlijke omgeving. Droogte, mislukte oogsten en tekorten aan water. Egypte en Ethiopië ruzien over een dam in de Nijl en in Centraal-Azië is er strijd om rivieren. In India, China, Zuid-Afrika en ook Californië dreigen tekorten aan zoet water. En meer dan radicalisme is het klimaat de oorzaak van problemen in het Midden-Oosten. Tussen 2006 en 2009 had Syrië last van enorme droogte. Daardoor trokken veel arme mensen naar de steden, waar zij later tegen Assad in opstand zouden komen. In Rusland leidde droogte in 2010 tot een verbod op de export van graan. De broodprijzen schoten daardoor omhoog in Egypte en Tunesië, waar het jaar erop de Arabische lente begon. Dit soort conflicten zullen in de toekomst alleen maar toenemen door klimaatverandering en bevolkingsgroei. Waar ligt nu de hoop? Nederland heeft twee bouwstenen die tezamen deze problemen bij de wortel aan kunnen pakken. De eerste is onze expertise op het gebied van voedsel en water. Het kleine Nederland is na de VS de grootste exporteur van landbouwproducten in de wereld. Food Valley in Wageningen is voor voedsel wat Silicon Valley is voor ICT. Watermanagement zit in onze genen. Nederlandse bedrijven en instituten leveren expertise van New Orleans tot Ethiopië en Dubai. De andere bouwsteen is vrede en veiligheid. Den Haag wordt ook wel de juridische hoofdstad van de wereld genoemd. Internationale instituten als het ICC, het ICJ en Europol zijn er gevestigd. Niet harde macht, maar neutrale en rechtvaardige veiligheid is onze specialiteit. Nederland heeft expertise op internationale betrekkingen en recht. Een oude traditie die teruggaat tot Spinoza en Hugo de Groot. Wat nu als we deze twee domeinen aan elkaar verbinden? Dan zetten we voedsel en water niet slecht in voor export of ontwikkelingshulp, maar als onderdeel van een internationale veiligheidsstrategie. Laten we regio's identificeren waar voedsel en waterschaarste dreigt voordat het conflict uitbreekt. IS wegbombarderen lost niets op als de wanhoop blijft. Het zou een unieke Nederlandse aanpak zijn om de wereld veiliger te maken, door niet de symptomen, maar de oorzaken te bestrijden. En het mooie is dat dit geen luchtkasteel is, want het rust op bouwstenen die al stevig staan. We kunnen de wereld dus echt redden, als we een beetje durf en fantasie tonen.